Ja, bang. Hij was niet hier voor me. Nou, zijn ze bang voor twee mensen in? Ja, ik was een beetje bang. Ja, bang, als ik gaan. En wat, kijk, ik zie maar niet nou voor ik rijd nou. Daar is spirits en tokolosies in die speling. En die rijding wat die rijdt, man. Maar zijn ze bang voor zo'n Ja, hij moet het gewoon maar voor je. Alles is erop, man. Ik bang nou. Hij is ook al. Ik is wel uit, bang. Nou, als je inderdaad tokoloos, laat het aan je raken. Wat is die? Dat tokolosies, maar laat het aan je raken. Oh, jaren. Bang. Ha? Bang, oh, ja. Nee, ik praat die waarheid samen, ons rijden maar door je lijken. Wat is dat, Jan? Dat is tokolosies, mijn bro. Nee, bang. Nee, ik is serieus. Nee, bang, zo maken we. Nee, als tokolosies. Moet je laten raken en moet je dingen zien. Zat hier in die morgen? Huh? Zat stil wagen? Nee, moet je hier, waar kom je? Wat gaat nou aan jou? Als het tokoloos, moet je niet aankijken, moet je... Wacht, niet zo. Wacht, man. Kijk eens klappen. Nee, wacht, man. Weer, apang. Nee, wacht, man. Apang. Ik is klaar weer. Weer, apang, man. Wacht. Wat is dit met pijten? Wat zijn nou die? Nee, man. Zijn die zampan in de Als niks is te zampan, alles in zijn Moet je moeder. nog explain over? Wat dan? Nee, maar je dan nog een lijkje. Wat is er 7 tokoloos mee, bro? Die goed is. Kom, ik doe 7 minuten terug. Ja, zit er relax, ga je nooit erop, relax. Ja, man. Relax, bro. Zit achter me, relax. Ja, die hele whisky of zo, wat zo waar is. Ah, die kan niet die vrienden dan weer goed aan, dan zeggen. Vrienden ga je op, Ja, man. Kijk hoe lijkt het dan. Kijk hoe lijkt het als het tokoloos mee, bro, niet. Kijk aan. Gedrag joh, gaat hij dan jullie beter. Wat is dit? Nee, bang. Kijk hier, als het touw man maken met jou. Kijk hier, is de camera. Ja. Nee, bang.